beste toren zingt zijn late lied, zijn late bim-bam-bom. En in de huizen klinkt, naar bed gaan lukt me niet, geef me je arm en kom. We gaan een straatje om. Mooi is de Jordaan bijna. Dan bijt overslag, stopt het rumoer. En dan, wat een verschil. Dan is het leeg en stil. Mooi is de Jordaan bijna. Mooi is de Jordaan. Is de Jordaan. Lichtjes op de lindenkant. Maar de lantaarn zal. Mooi is het bestaan van ons. Mooi is het bestaan van ons. Blijf dan altijd staan. Kom op, we gaan door de Jordaan vandaag. Ik zie de sterren stralen. Ik hoor de westen slaan. Ik zal het steeds herhalen. Hoe mooi is de Jordaan? De Jordaan! De Jordaan in de Jordaan! Hé, hey, Jezus, wat ben je weer? Dat is druppel, dat is mijn wijf. Die vloekt me alle dagen stijf. Nou! Mop. Moet je horen, ik wil eventjes naar de apotheek gaan voor zwarte balletjes. Ik heb het zo op mijn borst. Ja, dat ken ik nou. Gedestilleerde balletjes uit een flesje. Achterkoers! Nachtgeteen! Ja, mop, doe me nou lol en blijf met je tengels van mijn stoelen. Tante Pieter krijgt ze amper aan, die stoelen van je. Ja, als ze stuk gaan, betaal jij nieuwe. Het is hier een keurig hotel. Hotel? Hotel? Ha! Zeg maar paleis. Voor onbehuizen. Krijgen de mensen bij mij soms geen eten, drinken, slapen, bewassing en gezellig huiselijk verkeer? Maak je het er niet zo druk? Ja, ik maak me wel druk. Waarom help je niet even? De hele boel moet nog op orde. Zwaai een paar jantjes af vanavond, wordt hartstikke vol. Tante Piet, ik heb met twee handen. Je schoondochter, kan die niet even helpen? Doortje, die legt voor pampers. Heb overal pijn. Laat dat lieve zoontje van je dan een keer zijn poten van eraf houden. Zeg jij het hem? Ik praat niet met het stuk van gif. Het is mijn zoon. Daar heb je niks van te zeggen. Leg hem in de watten, zet hem op je nachtkassie. Dan ga je naar buiten, doorgesiep met een roeispaan. Het is mijn leendert. Hang hem in een lijstje, maar er wel achterstevoren. Ah, hou wel gek. Hey, alleen ziet er mooi uit vandaag. Wat had die ouwe gek? Ach, niks. Als hij vervelend wordt, moeder, dan trap ik hem het huis uit. Met het oude drankgorgel van hem erbij. Ja. Ga je doen, jongen? Een stukje lopen. En je hebt nog niks gegeten? Nee, ik heb geen trek. Wat is er toch met je jongen? Nou, kom, vertel het je moeder. Die blonde meid die maalt door mijn kop. Greet. Ja, Greet, ja, ja. Nou, ga erop af dan. Ze moet me niet. Ze stapel op die Dries, die dolle. Nou, zie er af te troggelen. Ik heb geen chance bij haar. Je kan ook zo ruw zijn soms. Ruw? Ja!
Je hebt Doortje ook weer afgetuigd. Ik moest wel. Het is de eigen schuld. Verkeerd, jongen. Zo krijg je die blonde nooit. Die blonde die moet je met een zacht lijntje de haven binnenloodsen. Je vangt meer vliegen met stroop als met azijn. Als met azijn. Ja, azijn, ja. Oh. Goedendag, samen. Dag, Betje. Nou, ik smeren, moeder. Hier, jongen. Hier heb je een knaak. Hé? En neem nou een glaasje melk met een eitje. Hebben. Nachts, mam. Nou, je. Die jongen is je oogappel, hè? Het is mijn enige kind. Kom je doen, Betje? Kom je lenen? Ja. Mens, ik snap niet dat je dat water- en vuurhuis aanhoudt. Ach, ik heb er best een stukje brood in, maar... Ik krijg mijn inventaris maar niet afbetaald. Die kerel die krijgt al 300 gulden van me. En dan begint hij het me zo lastig te maken. Hoeveel heb je nodig? 25 gulden. 25 gulden? Doe maar! Je krijgt ze onmiddellijk terug, want mijn Andries zwaait af. En die gaat de baantjes zoeken. Andries een baantje zoeken, die dol een baantje zoeken. Als hij al een baantje zoekt, is het om de centen op te maken met die blonde. Ach, god, ik heb ook zo'n hartzeer van die jongen. Zijn vader was de rust zelf, Marij. Je moet hem bij die blonde meid weghalen. Nee, dat kan ik niet. Ja, dat ken je wel. Als jij zou weten wat ik weet. Wat weet je dan? Wat is dat dan? Ik wil de zegsman niet zijn. Hij kan het mij toch wel vertellen? Ze heb een miskraam gehad. Een missie? Oh, god. Ja. En niet van jouw zoon. Oh, wat een schande. Als mijn Andries dat hoort. Als moeder zijnde zal ik hem waarschuwen. Ja, je hebt gelijk. Ja, dat zal ik doen. Nou, hier moederbedje. Hier heb je een geeltje van me. En trek het je nou niet te veel aan. Dank je, Piet. Zou je altijd dankbaar blijven? Ja, en vergeet de rente niet. Ja. Goedenavond. Oh. Oeh. Oeh. Wat heeft die nou? Hier, tante Pietje, strijkgoed. Oh, laat eens kijken, Greet. Is dat nieuwe overhemd van Leen het goed gebleven? Best hoor, kijk maar. Oh, prima. En kom je vanavond nog dansen, Greet? Alleen als Dries komt, anders blijf ik op mijn hok. Ach, ach, hier! Eigen schuld, zure schuld. Nou, die slagersjongen die wou me te grazen nemen. Nou, Greet, ik heb hem een optaten verkocht dat hij met al zijn worst over de straat bliksemde. Kijk hem nou. Hé, tante Na, ben jij nog niet op stap? Nee, ik wacht op de mop. Wat heb jij daar nou? Dat is mijn drankje, dat heb ik laten klaarmaken bij de apotheek. Ja, dat is om mijn bloed te zuiveren. Nee, die alcohol, dat is alleen maar om de werkzame bestanddelen op te lossen. Ja, dat weet ik. Hoe meer je ervan drinkt, hoe meer je werkzame bestanddelen oplossen. Hé, hey, Greet. Dag, Jan. Hoe is het met jou? Best hoor, en met jou? Hé, is het nog aan met de schelen? Ach, aan en aan is twee. Ik heb zo weinig geniergaat meer in hem. Jij hebt wat anders aan de hand. Ja. En wat? Oh. Een reuze kerel. Zo. Ik ben gisteren de hele dag met hem op stap geweest, naar Den Haag. Eerst hebben we gewandeld in het Haagse bos. Toen zijn we naar de bioscoop geweest. Oh, wat heb je gezien? Nou, dat weet ik niet meer. Oh. Nou! Toen zijn we naar café geweest en toen zijn we gaan dineren. God, tante Na, wat een zaligheid, hè, zo'n hotel. Oh, vertel maar. Overal lopers en dikke tapijten. Nou, en als je wat nodig hebt, nou, dan bel je maar. Nou, dan komt er een ober, die buigt zich een driedubbele breuk voor je. Greet, we hadden een diner met drie gangen. Gangen? Wat zijn dat? Gangen, dat is telkens wat anders. Eerst hadden we vis, toen hadden we vlees en toen hadden we reebout. Oh. En zindelijk dat ze er zijn. Bij elk nieuw gerecht krijg je nieuwe lepels, nieuwe vorken, nieuwe messen. Nieuw gebied. Gos, Greet, vind jij dat nou erg? Wat? Had ik nog zo weinig voel voor die schelen? Ach, dat maakt toch niks uit. Wat zegt u, tante Na? Elke vrouw heeft recht op een knul met twee goede ogen. Ja, maar als je me niet verliefd wordt, oh kind. Niet verliefd, nee. Ik kan het weten, hoor. Want toen ik jong was, heb heel de Haag aan mijn voeten gelegen.
Alles wat maar ruikt naar adel heb ik gekend. Een hele troep charmeurs heeft zich de koers om me gemaakt. Ja, ik was natuurlijk wel een stuk knapper. Hè? Want als ik nou af en toe in de spiegel kijk, dan word ik misselijk voor mijn eigen. Oh, wat een tijd was me dat. Ik heb eens kennis gehad aan een jonkheer. Die heeft zijn polsen voor me doorgesneden. Ja, hij wou met me trouwen, maar dat wou ik niet. Ik had in die tijd maling aan God en alle mensen. Ik ging uit rijden. Ik dronk champi, ik at oesters. Ik leefde alleen voor de lol. Tot ik verliefd werd op een artiest. Een beeld van een vent. Ik ben midden naar het buitenland gegaan. Maar toen mijn cent op waren, heb je me laten zitten. Straatarm ben ik teruggekomen. En nou zing ik met de mop langs de straat. En ik zuip mijn chagrijn weg met slechte brandewijn die me mijn maag verpest. Ja, meid, als ik die jonker genomen had, dan zat ik niet hier, hoor. Dus als je een goede raad wil weten, word nooit verliefd. Tja, dat weet ik. Zodra ik 16 jaren werd, heeft moeder me gezegd. Mijn kind, vertrouw het manvolk niet, die kerels zijn zo slecht. Ze maken alle meisjes gek, alleen voor tijdverdrijf. Ze hebben allemaal hetzelfde smoesie aan haar lijf. En hoe meer ik het bekijk, mijn moeder had gelijk. Word nooit verliefd, want dan ben je verloren. Je zout erin, totaal met mij je oren. Word nooit verliefd, meiden, wat ik zeg is waar. Als je verliefd wordt, dan ben je de sigaar. Mijn moeder zei, de man houdt eerst een meisje aan de praat. Je krijgt een advocaatje en een stukje chocolaat. Je zegt op alles ja. En je bent veilig en vertrouwd wanneer je een 50 centimeter van je lijf afhoudt. En hoe meer ik het bekijk, mijn moeder had gelijk. Word nooit verliefd, want dan ben je verloren. Je staat erin, dan houden wij je oren. Word nooit verliefd, maar dan wat ik zeg is waar. Als je verliefd wordt, dan ben je de sigaar. Ik heb mijn moeder eens gezegd, mijn vrijer houdt zo aan. Die wil nou elke avond in plantsoentje wandelen gaan. Mijn moeder zegt, meid, ga je gang, dat wandelen deed geen kwaad. Als het maar altijd wandelen blijft. En je maar nooit zitten gaat. En hoe meer ik het bekijk, mijn moeder had gelijk. Word nooit verliefd, want dan ben je verloren. Je staat erin. Door alle tijden voor, ik word dan verliefd, maar wat ik zeg is waar. Als je verliefd wordt, dan ben je de sigaar. Doortje, wat zie jij eruit? Ja, ik heb me gestoten. Ja, maak dat je zuster wijs. Echt waar, ik ben gevallen. Oh, dan ben je zeker op een paar vuisten terechtgekomen. Ja, van die mooie leendert van je. Oh. En om niks. Kind, kom nou toch even bij ons zitten. Oh, vertel eens eventjes op, wat is er? De hele week ben ik uit verstellen geweest. En al mijn geld heb ik aan hem afgegeven op één knaak na. En toen is hij weggegaan. En toen hij thuis kwam, toen was hij blut en stom dronken. Die drank, die weet ook wat, hè. Alles was hij kwijt en toen wouden die ene knaak van mij ook nog hebben. Dus ik zeg, nee, Leen. En hij zei, ja, door. En toen gaf hij me toch een soejaan. Oh, wat een schof. Door, ik snap niet dat jij je zo laat meppen door die kerel. Ach, jij makkelijk praten, Jans. Hey, hoe kom je eigenlijk aan die Leen, dat van je? Maar op de tante Piet bekonkeld samen met mijn stiefmoeder. Nou ja, dikke Kay, die heb ik gekend. Nou, lekkere draaf.
Suipen, suipen als een kind. Proost na. Weet je, ben je soms zo bang voor Leendert? Zo bang. Hey, ga bij hem weg. Ja. Dat kan ik niet. Hij is alles wat ik heb. Ik hou toch van hem. Hé, hey, je hebt het weer aardig te pakken, hè, hoor. Ben je al bij een dokter geweest? Ja, iedereen dacht dat het tering was, maar de dokter zei van niet. Oh. Nou, gelukkig maar, hè. Het is het hart, zei hij. En gaat van daar niet door, hou dat toch eens op. Nou, dat is mijn vader ook al dood gegaan. Ja, heb ik meegemaakt. Maar jij hebt alles al meegemaakt. Dokter, kom op mij, de schijn nou toch eens uit met die akeligheid. Door, geen gechagrijn. Ach, jij hebt ook gelijk. We moeten ons verdriet maar weglachen. Ja. Of wegzuip. Proost nou. Druppel. Moet ik blijven wachten? Ik sta buiten helemaal te verslijten. Ik kom er nou, lievertje. Laat het flesje maar thuis, nou. Ach, de koers. Hang je op in ogen, nou. Doe jij het me voor, doe ik het je na. Kop is een zebra. Hé, ik moet weer aan het werk, door. Ik ga met je mee, Greet. Hé, door. Zou je niet eens gaan dweilen? Ja, dat was ik juist aan plan. Auw! Ah, kijk eens, daar gaat ze. Wat een brok van een meid is dat, die blonde. Voor en achter. Zou ik de baaiers voor willen indraaien? Hé, laat die dolle de baaiers indraaien, Leendert. Ik heb een plannetje. Een reuze plannetje. Wat dan? We moeten er veel op visite vragen, die blonde. We moeten er lijmen. We moeten er cadeautjes geven. En likeurtjes. En nog meer likeurtjes. En op een dag een beetje te veel likeurtjes. En dan... Ja. Ja, dan valt ze vanzelf in je armen. Oh, wat is dat? De jantjes komen eraan. En het eerste rondje is voor mij. En het tweede voor mij. Kan ik niet achterblijven? Hé, wij hebben drie borrels in de bierglas. Zo kennen we ze weer. Dat zijn onze jantjes. Dat zijn onze jantjes. Dat zijn onze jantjes. Dat zijn de jantjes met de manier. Dat zijn onze jantjes. Het rovers uit de middeleeuwen zien ze er niet uit. Mama reus vertrouwt ze niet, ze loeren op de buit. Gevaarlijk voor de vrouwen zijn de ridders nou ze puur. Ze lekkere drijven, dan laat ze maar schuiven. Want kom je in de kluiven, dan ben je zuur. Wat zijn ze toch bedeesd, heb ik gedacht. Maar wolven zijn het in een blauwe gat. Dat zijn onze geintjes, dat zijn onze geintjes. Dat zijn de geintjes met de vanigat. De vrouwelijke vrouwensies, we stemmen de vrouwensies. Dit zit onze mijn allemaal even aan. Smoesjes lijmen laat. Ze voelen zich het heertje in de fijn marine blauw. Ze denken alle rokken heel gauw te rokken. Ik let ze van de sokken, elke vrouw. Maar het mooiste is, laveren doen ze niet. Een echte Jan die stroomt altijd full speed. Dat zijn onze jantjes, dat zijn onze jantjes. Dat zijn de jantjes met de barita. De vrolijke versies, de zekere versies. Die zien onze kleine oude eten dan. Er is geen Jan die niet op tijd een assenbassie rust. Er is geen Jan die niet op tijd een aardappelsie rust. En zie je er wel eens een die voor een glaasje fosco ziet? Dat zijn de nieuwe ritsen, die laat je maar zwetsen. Die doen niks anders dan kletsen, zonder iets. Maar een reëel domme, stoere Jan. Dat is geen rock, maar niet een echte man. Dat zijn de jij. Dat zijn de jantjes, dat zijn de jantjes
weet jij al wat je gaat doen, blauwe? Nou, je afgezwaaid bent. Ik heb er geen flauw idee van, zeg ik. Ik zou thuis in de zaak komen, daar was op gerekend. Maar... Maar wat? Ja, mijn oude heer. Die leeft er maar op los, zeg. Ja, ik ben zelf ook een rare schutter. Maar tegen die oude heer van me kan ik niet op. De drank en de vrouwen maken die man volkomen blut. Maar jullie hebben zo'n mooie zaak. Ja, prachtzaak. Kolossaal rendabel. Maar die zaak gaat nu onherroepelijk naar de knoppen. En dat is ellendig voor mijn mama en mijn zus. En jij dan? Nou ja, je begrijpt, als de boel naar de knoppen gaat, is het met mij ook fini. Nou, daar kijk ik van op. Nou, ik ook. Ja, blauwe. Als je geld hebt, kun je huizen bouwen. Als je het niet hebt, moet je stenen sjouwen. Zo zit die maatschappij nou eenmaal in elkaar. Maar jij hebt toch gestudeerd voordat je in dienst kwam? Je hebt toch een mooie hand van schrijven? Dan sjouw ik nog liever stenen dan dat ik de godganse dag op mijn kantoorkruk moet zitten. Stenen sjouwen hou jij niet vol, blauwe. Dan ben je binnen een week als je wijlen. Nou, in godsnaam dan maar. Weten jullie wat ik zou willen? Dat ik was opgegroeid zoals jullie. Dan was ik mijn familienaam tenminste niks verplicht. Weten jullie wat ik het mooist vind van heel Amsterdam? Ja, de Lommerd! Nee, dat is die oude trouwe Westertoren. Oh, mooie oude toren. Jij staat daar jaren al. Waar ik ook loop, langs gracht of straat. Jij volgt mij overal. Als jij zou gaan vertellen wat je al die jaren zo ziet, wat zou jij ons veel kunnen zeggen? Maar ouwe, je doet het maar niet. O mooie Westertoren, hoog in de blauwe lucht, aan jou. Een zang, een lach, een zucht. Jij kent onze diepste geheimen. Ons leed, ons smart en nog meer. Jij speelt alleen maar je klokkenspel. En kijk zwijgend op ons neer. O grijze oude toren, hoe lief kijk jij me aan. Als 's morgens vroeg je klokje slaat en ik aan de slag moet gaan. Hoe fijn klinken je klokken, hoe helder je tonen, hoe warm. Als ik met mijn Jans loop te wandelen, zo zalig je zaren in aan. Zang, een lach, een zucht. Jij kent onze diepste geheimen. Ons leed, ons smart en nog meer. Jij speelt alleen maar je klokkenspel. En kijk zwijgend op ons neer. Ja, trotse oude toren, van eerbied ben ik vervuld. Wanneer het gouden zonnelicht je ranke spits omhult. Als eens mijn laatste uur slaat, met 50 jaren misschien, wil ik naast mijn ziekbed een ruitje, waardoor ik jouw toren kan zien. O mooie
aan jou wijd ik mijn gedachten. Een zang, een lach, een zucht. Jij kent onze diepste geheimen. Ons leed, ons smart en nog meer. Jij speelt alleen maar je klokkenspel. En kijk zwijgend op ons neer. Hey Dries, je moeder. Goedenavond samen. Hey, dag ouwe. Andries van me. Waarom ben jij niet meteen naar huis gekomen? Ik stond op het punt. Waarheid schelen? Mijn koptraf als die dolle niet op hete kolen stond om naar je toe te gaan. Anders, ik hoop toch zo dat jij nou in de burgermaatschappij wat kalmer zal gedragen als in dienst. Ik zal het proberen. Maar in dienst deed ik nooit wat en ik was altijd die sigaar. Waarheid schelen? Mijn koptraf als die dolle niet altijd onschuldig tegen de lampen liep. Blauw waren of niet? Nou, kijk eens Andries, dan krijg jij van mij een fijn doorrokertje met een scheepje erop. Aapmal wijf. We krijgen een dikke lobbers voor. Hier. Hé, moet je eens kijken, schelen. Mooi. Oh, met een scheepje. Oh, ja, dat is geweldig. Ja, ik waar ik mijn moeder ook nog had. Jouw ouders zijn dood, hè, Manus? Als een pier. Ik ben zoveel als een wees. Ja, maar een gezonde wees. Ga je mee, gezonde wees? Ja, ik ga eens even kijken of ik dat brok verkering van me in de peiling kan krijgen. Au! Zo. En hoe is het met de nering, moeder? Kom beter, jongen. Ik krijg mijn inventaris maar niet afgelost. Dan gaan we alle zeilen bijzetten. Morgen zoek ik werk. En als ik werk heb, dan ga ik trouwen. En dan kom ik met mijn vrouw bij je inwonen. Trouwen? Ja. Met wie dan? Met wie? Met Greet natuurlijk. Zou je dat nou wel doen, jongen? Waarom niet? Heb je er wat op tegen dan? Hé, hey. Is ze niet knap genoeg? Te knap. Oh, staan de handen verkeerd dan? Oh nee, dat zou ik niet willen nou, zeggen. Wat dan wel? Wat wil je nou die eigenlijk? Die meid wordt je ongeluk, jongen. Jij weet niet alles van haar. Dat weet ik dan niet van haar. Hoe weet jij dat? Ik heb er mijn informaties naar gedaan. Ik heb van jou helemaal geen informaties gevraagd, dat weet ik al lang. Dat heeft ze mezelf opgebiecht. Die kerel die had de gouden bergen beloofd en heeft er toen smerig laten zitten. Weet je het nou? Ja, maar anders... Ach, nee, ik heb ook helemaal niks met jou gekonkeld te maken. En dat pijpje van je, dat hoef ik ook niet. Daar! Oh, god, wat zonde. Dat heb ik met halve centjes bij elkaar gespaard. Ach, wat is er aan de hand? Kreng. Vuil kreng. Jij hebt me zo tegen mij in het harnas gejaagd. Ach, mensen, ben ik lekker. Maar jij rijdt niet met hem naar het stadhuis. Daar zal ik een stokje voor steken. Nou, je moet me doen wat je niet laten kan. Mijn jonge mot, geen afgelikte boterham. Ach, val dicht, oud wijf. Vuil kreng dat je bent. Opraapsel, stuk vuil. Vuil van de straat. Sloerie, tadek. Wat zeg je me daarvan? Ach, vuil watergreet. Ze sloof zich uit voor de Andrissi. Nou, lekkere druif. Laat hem toch lopen. Hier, heb je een lekker likeurtje van me? Greet. Ja. Dries. Ja. Moet je weer naar je moesie? Ik heb er nog geen poot over de drempel gezet. Ach, blijf beide voor eeuwig. Wat moet je nou? Nou, dat ze bonje met me maakt. Dat moet ik. Wanneer? Nog geen minuut geleden. Nou ja, het is een oud mens.
Daarom hoef ik me nog niet te laten affronteren. Als ze weer tegen me begint, dan vlieg ik er in de smoel. Dat wil je wel laten, hè? Als jij altijd en eeuwig je moeder voortrekt, dan kan je mij maar beter laten schieten, Dries. Ja, maar ik trek mijn moeder helemaal niet voor. Een fidele gozer neemt het voor zijn meid op. Dat heb ik gedaan. Ik heb die rode bandsman halfblauw geslagen omdat hij jou beledigde. Dat zou iedere vreemde knul gedaan hebben. Voor jou heb ik mijn verkering met Sientje uitgemaakt. Nou, dan neem je hem weer terug. Ach, verdomme! Als jij eens wist wat ik voor jou heb laten lopen. Nog vorige week is mij iets aangeboden waar elke meid de vingers bij zou aflikken. Een leven van weelde. Greet. Wat? Je bent toch niks van plan, hè? Als ik wat van plan was geweest, dan had ik je dat wel geschreven toen je nog in dienst zat, verdorie. 100 brieven heb je van me gehad. Ja, dat is waar. Ja. Hey, Greet. Je weet toch dat je nou van mij bent, hè? En van niemand anders. Ja, Dries. Van jou alleen. Oh, ik ben immers dol op je. Hey, Greet. Morgen ga ik de stad in. En dan ga ik door heel Amsterdam net zo lang tot een baasje. Ik heb wel eens rare dingen uitgehaald, maar het is nu allemaal voorbij. Hey, ga nou niet ineens die zoete jongen uithangen, hè? Ik vind je goed zoals je bent. Oh ja? Ja. Oh, ik hou zo van dat brutale smoel van je. Kijk eens, jongens. Ik heb het een gras, hoor. Ja, ik heb de kriebel in mijn kuiten. Wonderful. I like it, sheriff. How about that beat? Yes, how about the beat on the beat? Draaien, anders dan haaien. Gauw naar de aaien voor je het weet. Draaien, laat je wat maaien. Onderste draaien. En de wereld is rond en dat stikt met de vrijheid. Hij draait maar om draaien. Oh, en dan mee, we gaan draaien. Stieren en zwaaien en je vergeet. Ja, zo denk je blind. Hey, ik haal veel van hun bezitten. Als het maar komt op zijn tijd. Nou, ik zeg je nog. Wat leek je weg met de narigheid? Oh, ik wil bij het orgel gaan dansen. De kriebel zit mij in mijn bloed. Als het orgel gaat spelen, kan mij niks meer schelen. Dan staan we in vuur en in vloed. Hey! Hey! Anders dan maaien. Gauw naar de aaien voor je het weet.
I like you, baby. You are the most beautiful girl of Holland, baby. I am no baby. I'm Doortje. Doortje. Let's go out tonight. That's impossible, sailor. I am already married. Miss Leendert. Never mind, girl, never mind. Sailor? Sailor? Yes, I'm a sailor, and I've seen the seven seas. Sailor? Sailor? Girl, I'll take you with me, if you please. Sailor? Sailor? I'm sorry, I can't go. Oh, Doortje, Doortje. No. Oh. I can take you to Japan. Japan? Japan. Oh yeah, Japan. Oh. I can take you to an island in the sun. Oh, believe me, I am sorry, maar ik heb een lange man. It spites me, sailor, but it cannot be done. No. Oh, my Doortje, we could have a lot of fun. Sailor? Yes, I'm a sailor, and a sailor needs a girl. Sailor? Doortje, come aboard, you know we sail around the world. Oh, sailor? Sailor? You better take it slow. Oh, Doortje, Doortje. No. I love you, Doortje, thee. For all I know. Sailor. No. Allez, little girl. Vader. Moet je het niet? Nee, het is mijn wijf. Als je een kerel bent, dan flik je het mij. En wat dan nog? Man, ik sla je zo van hier naar het binnengasthuis of je niet eens te komen halen. En wie breng je daar voor mee? Hé, hey, zeg het dan wel. En nou daar! Nee! Fala, lafbek! O, Jezus, mijn zoon! Uit laten knokken! Oh, hij slaat hem dood. Hij gaat niks aan verloren. Dit is een mes. Met je blote jatten, hè, vader? Oh, God, mijn zoon. Hij heeft me gestoken. Hij heeft me gestoken. Zo, die is afgedroogd. Hij bloeit. Hij is lek. Wat is hier aan de hand? Een klein verschil van mening, meneer de brigadier. Hij heeft mijn zoon gestoken, die vuilak. Kon je het weer niet laten, Dolle? Ik heb hem zijn vet gegeven, hij vroeg erom. Maar toch meekomen, jongen. Oh, goed. Dries, nou valt ons hele plannetje in duigen. Waarschuw mijn oude mens even. Dries! Uit met pret en grollen. Ik ben vroeg al bij de hand met mijn mandje verse knollen. Dan begint mijn lange tocht tot mijn waar is uitverkocht. Ik heb kinderen, ik rooi je verlaat. Geen valse, maar mooie verlaat. Oh, big one there.
Dikwijls ga ik uit de buurt, loop ik langs de rijke grachten. Moet je zien op wat ik doe, als een boy me lang laat wachten. IJskoud geef ik de deur een paar pop en schreeuw in de corridor. Ja. En waar is de Dol eigenlijk? Oh, die is naar Indië. Hoezo? Hij is naar de wijk tekenen, voor Indië. Wat? Ja, hij wordt knilsoldaat in Indië, voor 6 jaar. Ja, korte ken al helemaal niet. Maar waarom? Weet je, na die vechtpartij met Leendert, toen heb je toch een tijdje in de baaiers gezeten? Ja. Toen hij eruit kwam, was zijn moeder bijna failliet. Ze moest de winkel uit. Ach, die arme ziel. Ja, toen besloot hij zomaar ineens te tekenen voor het knil. Ja, daar vangt hij toch 300 gulden voor. Nou, zo kan hij de schulden van zijn moeder aflossen. Jezus, en wanneer moet hij dan vertrekken? Vandaag al. Vandaag al? Met de prinses Amalia. Nou, daar moet ik bij zijn. Door? Ga jij zo verder met de buitenboel? Ja. Hé, is Leendert weer helemaal in orde? Ja. Maar hij zat er wel al litte, ik kan overhouden hoor. Nou, de rest is toch nog mooi genoeg? Ja, voor een ander. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, ben jij nog niet op stap? Nee, de mop had geen zin, dus ik denk ik blijf ook even leggen. Maar die kerel die treit het in je bed, sta je uit. Nee, als het weer even kan, dan neem ik weer een lunse mo, net als vroeger. Hoe is het met jouw verkering? Met de schelen? Ja. Die heb ik afgeschreven. Zeg je mijn naam? O meisjes, luister wat ik zeg en neem geen schelen man. Zo'n schelen kijkt altijd alsof het hem niks schelen kan. Wanneer die schelen met me praat, word ik akelig en stug. Met één oog kijkt hij in je snuit, met het andere in je rug. Die schelen begint me te vervelen. Ruzie met de kanker, die schelen begint me te vervelen. Het is altijd kibbelerij, want kijk die vent naar mij. Dan denk ik altijd, hij kijkt naar een ander. Het is altijd kibbelerij, want kijk die vent naar mij. Dan denkt ze altijd, hij kijkt naar een ander. Een man met rechte ogen is met rechten paradijs. Want uit zo'n schele snoet word je je leven lang niet wijs. Zo'n schele kijkt altijd heel anders dan een mens verwacht. Mijn kop eraf, ik weet nooit of hij huilt of dat hij lacht. Die schele begint me te vervelen. Even op de ruzie met de kanker. Die schele begint me te vervelen. Is altijd kibbelerij, want kijk die vent naar mij. Dan denk ik altijd, hij kijkt naar een ander. Wanneer een schelen met je trouwt, ben je de vreemd aan toe. Hij vraagt je vader om je hand, maar knipoog naar je moe. En als je voor het altaar staat, in tulle en in schuim, dan schuift hij bij de plechtigheid de trouwring aan je duim. Die schelen begint te vervelen. We hebben
ruzie met elkaar. Die schelen begint het te vervelen. Het is altijd kibbelerij. Wat kijkt die vent naar mij? Dan denkt ze altijd, hij kijkt naar een ander. Het is altijd kibbelerij. Wat kijkt die vent naar mij? Dan denk ik altijd, hij kijkt naar een ander. Malle, malle, malle meid. Ja. Dat je nou toch zomaar die schelen hebt afgeschreven. Ja, met een hele nette brief met een postzegel van 10. Ja, ik wou hem natuurlijk geen strafpot laten betalen. En waar is die nou? Ja, weet jij het, weet ik het. Zo. Aan de zwabber met blauwe toon. Ja, ja, nee, dat kan wel. Want het valt helemaal niet mee, hoor, voor die jongens dat hun allerbeste vriend naar de Oost gaat. En wat vindt Greet ervan? Greet? Ja? Nou, Greet, komt wel terecht, hoor. Waarom zeg je dat? Nou, zomaar. Greet is dat nou? Zeg, door Hanna toch eens op. Je laat tassen poesten wel. Ja. Okay. Kan Tante Piet geen werkster nemen? Nee, daar is Tante Piet daar gierig voor. Nou, en als ik het niet doe, dan krijg ik slaag van Leendert. Ja, jullie hebben vanmorgen ook weer bonje gehad. Kind, wat kan jij gillen? Ja, hij heeft me aan mijn haren door de kamer gesleurd. Oh, oh. Sinds ik te pak heb van Greet, heb ik helemaal geen leven meer. Feest leent het nog steeds op Greet? Ja, als ik het niet dacht. Laat hem zich nog maar gedaast houden, want de dolle die maakt nog even gehakt van hem, hè, voordat hij naar Indië gaat. Dries? Nou, Dries steekt geen poot meer uit voor Greet, hoor. Hoezo? Nou, ik kan natuurlijk niet te veel zeggen. Wat? Maar er is weer flink gestookt. Oh? Zien jullie niet hoe knap of Greet erbij loopt de laatste tijd? Hm? Op krediet van Tante Piet? Ja, wat dacht je dan? En mij wilde het zijn pint geen stuiver lenen. Ja, door, hoe zit het? Hou je audiëntie? Er is binnen ook nog wat te doen, hè? Ik kom al zeg, ik ben niet net klaar. Wat een stuk ongedierte. Ouwe, dankjewel, ma. Au, kijk toe. Daar is mijn koninkie Luilak ook. U mag uw toilet wel eens maken, hoogheid. Nou, hoe kan ik mezelf fatsoenlijk toileteren als jij onze gemeenschappelijke kam in je haar draagt vanwege de koketerie? Hier, vang, mal mirakel. Nou, dat is geen kam, dat noem ik een hark. Nou, hark je er maar, hè? Dankjewel. Jansie, wat is er aan de hand? Ik heb ineens zo spijt dat ik die schel heb afgeschreven. Nou. Nou, ik ga er vandoor tot straks bij de boot, dan gaan we de dol uitzwaaien. Niks veranderlijker dan een mens. Hé, hey, Greet. Morgen na. Moet jij niet naar de kade? Waarvoor? Nou, is het jouw jongen dan niet die naar de Oost gaat, hè? Mijn jongen? Echt, wat is dat nou allemaal met jullie? Ach, al die tijd dat hij in de baaien zat, heb ik taal nog teken van hem gehoord. Elke week heb ik hem een brief gestuurd, maar niks, geen antwoord. Ja, zijn moesie, die heeft hij wel geschreven. En dat hij ging tekenen, heb je dat ook niet laten weten? Ach, wel nee. Van dat koloniale pakje heb ik via via moeten horen. Oh, nou, ik had toch haring of kaart willen hebben. Ik was naar Harderwijk gegaan, ik had hem opgewacht. Dat heb ik gedaan, ik heb voor die poort staan wachten. Maar toen hij naar buiten kwam, deed hij net of hij gek was. Hij keek zo over me heen. Ik wou hem aanspreken, maar toen hij geen Duits zoeken gaf, kreeg ik het ijskoud over mijn hele lijf. Het was net of alles versteende. Mijn kakement, mijn handen, mijn voeten. Nou, en toen hij uit het gezicht was, ben ik teruggegaan naar Mokum. Maar in de trein heb ik de ogen uit mijn kop gegriet. Oh, mij toch. Alle kerels de koers! Auw! Oh. Als we alles hebben gehad. Het leven is zo simpel, ik loop er knapjes bij. Het werk is voor de domme, de meiden zijn voor mij. Leer mij de mensen kennen, ze lijmen, dat is mijn vak. Een simpel smoesie, en ik steek ze in mijn zak. Wind om je vinger, zet ze naar je hand. Maken ze problemen, schuif ze aan de kant. Vrienden zijn maar vrienden, voor net zo lang het duurt. Maar ik ben en ik blijf. En ik blijf wie ik ben. Mooie Leendert,
duur. Mooie leende, de bink van de buurt. Ik voel ze naar me kijken, ze roddelen wat af. Maar wie er mij te na komt, die graaf zijn eigen graf. Die krijg ik wel, die grijp ik, zo waar als ik hier sta. Wie mij te na komt, die vertelt het niet meer na. Wind ze om je vinger, zet ze naar je hand. Maken ze problemen, schuif ze aan de kant. Weet dat ik er heel wat te laat heb uitgestuurd. Want ik ben en ik blijf. Want ik ben en ik blijf. En ik blijf wie ik ben. En ik blijf wie ik ben. Mooie leendert, de bink van de buurt. Mooie leendert, de bink van de buurt. De bink van de buurt. Elke avond op sjaal. De bink van de buurt. Voor een glas en een vrouw. Een zakje doet fatsoen. Jan en alle man niet uit de doeken kan gaan doen. De bink van de buurt. Elke avond op stap. De bink van de buurt. Elke nacht aan de tap. Noem alleen dat de gemeendert en weet dat je het bezuurt. Want ik ben en ik blijf. Want ik ben en ik blijf. En ik blijf wie ik ben. En ik blijf wie ik ben. Mooie leendert. De bink van de buurt. Zo, blondje. Dag, Leendert. Heb je zijn litteken gezien? Kijk. Mama, ga nou kluiten. Je ziet er goed uit, Greet. Vind je? Ja. Zeg, heb je nou wel eens wat van die dolle gehoord? Nee, maar dat komt nog wel. Oh. Ja, het gaat mij aan mijn hart als zo'n prachtduifie door de doffer wordt verwaarloosd. Koekoe, koekoe. Nou, laat elke doffer nou maar voor zijn eigen duifie gaan zorgen, hè? Mag ik even een eindje met je meelopen? Je tippelt op je eigen benen. Nee, nee, ik tippel op de jouwe. Een mooi span. Een tof span. Ja, voor de bokkenwagen. De kift, ouwe Dukdolf. Met je kop in de trek zelf. Ouwe gek. Piet. Ik ben zo zenuwachtig. Mijn hart zit te bekijken. Je zult een beetje overspannen zijn. Ja, als het daar maar niet uitkomt van die brief. Ja, dat komt niet uit. Het was toch een anonieme brief? Ja, maar het was toch eigenlijk wel gemeen, hè? Wat jij en ik, wat wij samen... Nee, houd op! Een moeder moet opkomen voor de zoon. Jij voor de jouwe, ik voor de mijne. Ja, dat is natuurlijk wel zo, maar... Zou jij willen dat jouw zoon vader werd van een kind waar mijn zoon meer van weet? Oh god, nee. Als het later uit zou lekken, zou je zoon je verwijten dat je hem niet gewaarschuwd hebt. Ja, dat is waar, ja. Nou, kom nou wel even mee naar binnen. Hè? De koffie is bruin. Kom op. Wat zie jij eruit? Nee, kijk naar je eigen. Wat een happenpakkie, zeg. Wat biedt Nederland in hemelsnaam voor kansen? Het is een somber land van mist en kou. Het heeft gevangenissen, maar het heeft geen banen. De mooiste avond eindigt er in tranen. In hopeloze tranen. Tranen om een vrouw. Geen geld en geen toekomst. Geen hoop. En geen troost. Koloniale. Drie koloniale. We hebben getekend. We gaan naar de oost. Wat heeft Nederland in vredesnaam te bieden?
Er wordt gevegeteerd, maar niet geleefd. Ik zoek een ander land, een land waar ze me mogen. En waar ze verder kijken dan mijn ogen. Ik zoek een land waar iemand om me geeft. Geen geld en geen toekomst. Geen hoop en geen troost. Koloniale. Drie koloniale. We hebben getekend. We gaan naar de oost. Wat heeft Nederland in godesnaam in petto? Wanneer je vrienden weggaan, alle twee. Als je familie die omlaag gevallen gekken. Je excuus helemaal laten verrekken. Dan ga je met je vrienden, je beste vrienden mee. Hey. Geen geld en geen toekomst. Geen hoop en geen troost. Koloniale. Drie koloniale. We hebben getekend. We gaan naar de oost. We gaan naar de oost. We gaan naar de oost. Godsamme zegen, hebben jullie alle drie getekend? Dat heb je goed gezien. Mijn vader is failliet gegaan. Vrouwtjes, altijd mooiere vrouwtjes. Maar wees nou eens eerlijk na. Het is toch waarachtig geen manier van doen om er alles door te lappen en zo je kinderen in ongelegenheid te brengen. Nee. De zaak bestaat niet meer. En mijn pa ook niet. Wat? En het enige wat ik heb geërfd is dit schitterende uniform. Voilà. Blauwe toon met oranje bies. Leuk, hè? En de schelen. Die was met ons meegegaan om ons moed in te... Ja, maar hij was ook enigszins in de olie. Ja. Trouwens, dat waren we alle drie. Ja, hoe ik nou precies in zijn werk is gegaan, dat weet ik niet meer. Wat ik nog wel weet is dat we opeens alle drie in Harderwijk zaten en al dus waren ingelijfd bij het Koninklijk Nederlands Indische Leger. Niet waar, schelen? Nee. Na? Ja? Jans heeft me afgeschreven. Ach, God, ja. Dit vatje heeft ze me gestuurd. En dat zal ik bewaren tot aan mijn graf. Daar ik niet van plan ben, mijn hele leven... leven met een F-gedorie. Daar ik niet van plan ben mijn hele leven tegen een skeel oog aan te kaken. Zo neem ik de pen op om je af te schrijven. Verdomme, ik ben eigen dan soms gemaakt. Ik heb met je te doen hoor, schelen. Ik ben niet scheel. Ik ben alleen maar een beetje loens. Of loens ben ik eigenlijk ook niet. Ik kijk met tijd en wijle een beetje over één kant. Zal ik nou niet, manus. Je bent scheel en je blijft scheel. Het staat je geweldig. Hé, hey, ouwe. Nou. Hoe vind je dat het pakje me staat? Laat ik maar zwijgen, jongen. Die kerel van die inventaris. Die heb je die 300 gulden in zijn gezicht gesmeten? Ja. Mooi zo. Dus al je schulden zijn nu afbetaald. Tot de laatste cent. Zeg Dries, het is toch jammer dat Greet er niet is. Je moet niet zeuren, bouwen. Pardon. Die meid is niet meer van mij, wat jij schelen. Dood laten vallen. Alle meiden de koers. Alle meiden de koers. Wat heb ik jou gedaan dat je me behandelt als oud vuil? Dat jij je hier nog durft te vertonen. Ik zou niet weten waarom niet. Dat je brutaal bent, dat is ik. Dries, ik mag op slag hartstikke doodvallen als ik begrijp waar je naartoe wil. Als ik het maar begrijp. Ze hebben zeker weer over me geroddeld, die fariseërs. Ze moesten de klemmende lakaken krijgen. Dries, als je een kerel bent, zeg me dan wat je me te zeggen hebt, dan kan ik me verweren. Zo. Oh, Dries, sla me van mijn part, maar zal me niet. Brand je handen niet, jongen. Oh. Goed dan. Kerels genoeg.
Leendert, neem je een biertje van me? Te alle tijden, Greet. Oekoe, oekoe. Toon, Manus, jullie drinken toch ook wat van me voor jullie naar de Oost gaan? Nou, schelen, dat kunnen wij als wellevende jongelui toch moeilijk weigeren, nietwaar? En Dolle, wat wil jij drinken? Een jonkie, maar van mijn eigen centen. Hoe raai ik het zo? En dan eventjes geen bonje meer maken vandaag, hè? Bonje, ik? Ik vreet me op van later genoegen. Ja, blauwe jongen, wat voel ik me miserabel. Ik zou het wel eens goed uit willen huilen, weet je dat? Niet huilen, schelen, niet doen. Nee, want er rollen de tranen over je rug. Want als je huilt, schelen, dan ben je een stakker. Ik begrijp niet dat er mensen zijn die treuren. Dat kan maar beslist niet gebeuren. Als het scheef gaat, moet je niet liggen te zeuren. Nee, wat heb je daar nou aan? Niet zagrijnig dan, want oh, daar krijg je dikke benen van. Niet zo raar, denk dan maar. Alles komt weer voor mekaar. Als je huilt, ben je een stakker. Ga maar even voor de spiegel staan. En lap de hele rommel aan je laars. Ik heb het nooit gebracht tot welvaart en vermogen. Maar ik heb mijn mond en goede ogen. Mijn vermogen heeft nooit zwaar bij mij gewogen. Ik heb de boemer en de zon, zo goed als een baron. En mijn body is van ijzer en beton. Geen concert en ik eet geen hert. Nee, geef mij maar een portsnert. Als je huilt, ben je een stakker. Ga maar in de voor de spiegel staan. En dan is je voor de wachter. Want ik heb een malle passiaat. Wees dan schrik en van je erger. Je gezicht is nu een pimpel. Mensen denken erom, het is geen fantasietje. Nou, je komt allemaal in een netje. Als je nog zo mooi gekleed bent, niemand ziet je. Je ligt allemaal op een rij. De een ligt in het zij, bij de andere ligt een volle briefjes bij. Ik denk maar in een paar jaar. Zie met je moes, Idris. En nou hou je bek, jij! Wat maakt dit? Wat doe je nou? Voor wie heb je het geld voor zijn nieuwe dure blouse, hè? Ik mag op slag hartstikke blind worden als ik het niet aan strijken verdient. Sla me dan. Je mij mag je. Hou je gedijs, Dolle. Wat wil jij ook nog wat, jongen? Hou je er buiten, Leendert. Ga jij nou toch lekker matten in Indië? Dan zorg ik wel voor Greet. Ja.
Wat heb jij met Greet, verdomme? Als je het weten wil. Die meid was al van mij voordat jij wist dat ze bestond. Wat? Oh. Ah, jij... Oh. Zo. Heb je verder nog tekst en uitleg nodig, juffie? Lies, hij liegt. Geloof hem nou toch niet. Begrijp je dan niet dat ik alleen naar jou verlangd heb? Alleen naar jou? Hij hey, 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 maar nou zeg ik het! Ze hebben weer gekonkeld, Dries! Varken, moet er nog meer bonje komen? Het kan me niet schelen! Wie heeft er gekonkeld door? Zij en de zoon! En je moeder ook! Wat zeg je? Die anonieme brief toen je erbij is, dat die hebben zij geschreven! Niet! Ja, niet! Kom hier! Is dat waar, moeder? Dat is een godvergeten smerig van je. Dan moet jij oppassen, jongetje, dat je niet nog eens in mijn fikken valt. Ga jij toch lekker naar de oost? Greet is van mij, dat weet de hele buurt. Oh nee, die vlieger die gaat niet op. Dat is een lelijke kink in je kabel, lingertje. Ach, verrek jullie. We moeten naar de haven, mannen. Ga je niet nog even... met mij langs huis. Met jou. Voor jou heb ik getekend. Om je uit de sores te halen. En in ruil krijg ik dit. Oh God. Waarom heb je mij belogen? Je wist ervan van die lastenbrief en je hebt al die tijd je mond gehouden. Ik deed het voor jou, jongen, voor je best. Ach, je hebt altijd al gestookt tussen Greet en mij. Maar nou is het uit. Nou neem ik het toch. Greet. Ach, niet huilen, Greet. Alles komt goed. Oh, ben ik dan weer jij en mensen mij? Mijn blond mirakel, dat ben je. Greet. Als ik terugkom, dan word jij mijn wettig wijf. Geen geld en geen toekomst. Geen hoop en geen troost. Koloniale, tricoloniale. We hebben getekend, we gaan naar de oost. We gaan naar de oost. We gaan naar de Het jachten wil rustig voelen,
boter van Jolle van Schopperspan. En een bewegende schepen, vredig en kalm aan de kust. Diep in de nacht fluister ik zacht, dit is een zee van rust. Aan de oever van de Rijn, hoe ligt van de van Amsterdam. Het zilveren water lint, het pijn dat is mijn vriend. Daar droom ik van leed en van plezier. Aan de oevers van mijn rivier. Jij ook? Oh man, zeg dat het niet waar is. Zeg dat je bij me blijft. Blijf jij maar een beetje aan bakboord. Oh god. Hij gaat weg. Hij gaat weg. Hij heeft ook getekend. Voor zes jaar naar het andere eind van de wereld. Manus en ik dan. Jij? Jij mag me schrijven. Dat ken je toch zo goed? Trek dat pak uit. Manus, zeg dat je bij me blijft. Ik neem alles terug wat er in die brief staat. Uit die brief dat kan. Maar die vlek in mijn hart uitwissen, dat kun je niet meer. Die zit er voor eeuwig. Jij moet geen man nemen met een loens oog. Doe Manus, laat het daar toch over zijn, Manus! Neem je dan ook geen apie voor me mee? Een apie? Dat zal ik wel eens bekijken. Potverdorie zeg. Ik weet niet wat er aan de hand is, maar ik krijg ineens een enorm sentimenteel gevoel over me. Is er dan niemand van wie ik afscheid kan nemen? Vergeet je mij dan, blauwe? Jij? Ja? Bonsoir. Ik moet nog iets uit het mooie Holland omarmen voor ik wegga. Pardon, waarde heer, u is toch niet jaloers, mag ik hopen? Ben je gek? Vraag of ze meegaat. Nou, zeg me ja, gek. Maar dat ben ik. Zeg, tante na. Ruik jij nou naar de spiritualiën of ik? Wij ruiken niet. Dat is suggestie. Andries. Ga je nou zo weg, jongen? Vergeef het er nou maar, Dries. Maar vooruit. Maar nooit meer van die flauwekul uithalen, hè? Oh, jongen. Ik heb er zo spijt van. Dag, moeder. Dag, Andries. Dag, moeder. Dag, jongen. Denk erom dat je goed voor jezelf zorgt. Ja, moeder. Greet. Dries. Ik zal op je blijven wachten. 6 jaar lang. Hey Dolle, blijf je kleven! Vooruit nou jongens, het is zover. Ik deed het niet voor mijn plezier. Omdat ik mijn pen op papier heb gezet, ben ik helemaal Jan Fuselier. Ik ga naar de Oost voor 1 jaar of 6. En ik weet niet waarom ik het deed. Dag Mare. Dag jongens, hou je maar haaks, in mijn hart neem ik mokken mee. Nou, tabé dan, ik groet je, mijn mooi Amsterdam. De kapitein staat al op de brug, geef me nog een poot, haast ons gaat de boot. Nou tabé, ik kom over 6 jaartjes terug. Daar gaan we jongens, we moeten wel. We gaan naar een wondermooi land.
met sawa's en dessa's en palmen en zon. Maar met een geweer in de hand, ik weet niet of ik daar gelukkig word. En ik weet niet of ik dat verdien. Er is nog maar één ding, dat weet ik secuur. Dat ik jullie daar ginds niet zal zien. Nou, tabé dan, ik groet je, mijn mooi Amsterdam. De kapitein staat op de brug. Geef me nog een boot, aanstonds gaat de boot. Nou, tabé, ik kom over 6 jaartjes. Dag moeder, ouwe, ik schrijf je gauw. Als jij mijn portretje beziet, dan moet je niet huilen, het is beter zo. Je zei toch, ik deugde hier niet. En als ik crepeer in dat warme land en voorgoed van de vlakte verdwijn, mijn laatste gedachte, mijn laatste woord, zal voor jou, arme staker, zijn. Nou, tabé dan, ik groet je, mijn mooi Amsterdam. De kapitein staat al op de brug. Voor mij. Nee, ik ben bijna bloed. Oh. Zeg, lat, doe je nog een potje mee? Ja, dat is goed. Als ik maar niet hoef te schudden. Nee, ik schud dan. Dat wordt trouwens wel mijn laatste spelletje hier, Doris. Ja. Jij neemt de schuif het over het Atlantische vijver, is het niet? Ja, ik zwaai af. Samen met de schelen en de dolle. En de blauwe? En de blauwe, mag ik hopen, ja. Wij kunnen nog een jaar te nablijven, wat jij Doris. Ja man, ik heb nog 200 pond op mijn boekie. Dat wordt nadienen. Jongen, als jij niet uitkijkt, dan kom je hier helemaal niet meer ja, los. Ja, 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 het is wel goed met jou. Hey, slammat, jongens. Slammat. Hey, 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 slammat. Doris. Hey, dag kids. Hey, jongens. Hebben jullie boodschappen gedaan? Ja, lad, we zijn alle toko's af geweest. Cadeautjes, hè? Voor aan de overkant. Nou, flink uitgepakt, zo te zien. Ja, grote familie. Hier, moet je kijken. Is voor mijn moeder. Oh, mooi blaadje. Ja. In de brieven stond altijd onderaan, beste Andries, hierbij leg ik de pen neder. Maar breng vooral een theeblad voor me mee. Waarheid schelen? En niets als de waarheid. Oh ja, dolle. En ik heb voor mijn buurmeisje nog zo'n slengdang gekocht. Oh. Kan ze de koters in dragen. Nou, zullen we maar beginnen met die afscheidsvuif? Ja. Nou, hop, jongens, met die Jan Doedel. Ja. Maar, proost. Prut, jongen. Prut. Goed. Wacht even op mij, jongens.
Hey, blauwe. Ik hield het niet meer uit in dat bed. De dokter wou me nog een poosje houden. Maar ik heb hem net zo lang aan zijn kop gezanekt tot hij me liet gaan. Jongen, ga zitten. Ik moet naar Holland. Terug naar Holland. Hier ga ik naar de kelder. Morgen, blauwe, morgen. Onze 6 jaar zitten erop. Morgen gaan we terug. Terug naar Mokum. Je hield je goed toen ik je moest verlaten. Je keek me aan met ogen vol verdriet. Je lippen beefden toen ik met je praatte. Toen voelde ik wat ik daar achterliet. Ja, als ik in mijn klamboe lig te dromen, zie ik ons huis, weer voor me staan. Dan zie ik weer jouw beeldnis tot mij komen. Dan welt er in mijn ogen traan. Dan kijk ik even naar die kleine foto die jij me gaf door weemoed overmand. Dolle, ja. Heb jij onlangs nog wat van die Greet van jou gehoord? Ja, mijn moeder heeft me onderlaatst geschreven dat Greet de man is gestorven. Was ze getrouwd dan? Al 4 jaar. Ja, ze zei wel dat ze zou wachten, maar ik neem me niks kwalijk. Ik heb zelf ook een vrouw in huis genomen. Het leven stelt zijn eisen, hè? Waarheidsschelen? Waarheidsschelen? Hij schelen, wat is er? Ik kijk in de toekomst, Dolle. Oh. En dat valt niet mee als je een beetje loens bent. een beetje loens. En wat zie je dan? Schelen. Daar kom jij nog wel achter, Dolle. Hey, prut. Was de majoor? Die is overgeplaatst naar zijn levens. Was gisteren hier om afscheid te nemen. Zei hij nog wat? Ja, wat zei hij ook alweer? Moeder! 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 Voor jullie vertrekken naar het verre vaderland wil ik graag een paar woorden tot jullie richten. Nee, blijf maar zitten. Toen jullie 6 jaar geleden hier aankwamen in de Oost, waren jullie niet meer dan een stelletje schooiers. Ja, maar jongen, nee, nou kom maar, we zijn er door heen. En schooiers zijn hier gebleven, maar wel schooiers met het hart op de rechte plaats. Okay. Met fit in jullie body. Mannen op wie ik echt kon rekenen als we in de rumboe waren en het begon te spannen. Mannen, het gaat jullie goed en wel thuis. De baby, jongen, wel te rusten. Ik bedoel... Ja, bedankt, majoor. Dat was alles. Gaf hij geen rondje? Ja, natuurlijk gaf hij een rondje. Maar, hij zei nog wat meer. Speciaal tegen die Dolle. Wat dan? Proost, mannen! En dan heb ik nou nog een appeltje met jou te schillen, Dolle! Oh, met mij, majoor! Jazeker, Dolle! Zeg, heb ik dat goed gehoord? Is jouw huishouder eronder laat gestorven? Ja. Dat spijt me voor je. Maar die 2 kinderen van jullie, of waren het er meer? Nee, 2 en ze gaan mee terug naar Holland. Kijk. Geef me je hand, Dolle. Geef me je hand. Dat is verdomd fideel van je. En nu moet ik weg, want ik ga naar zijn levens. Ach, maar jongen. Ah, blijf dat even voor een borreltje nog. Nou, vooruit. Abba. Want de majoor heeft een zwaar en dorstig leven. En dorstig leven. De zon gaat onder, mannen. Toch is dit een mooi land. Ja, een mooi land om een arm kwijt te raken. Ach, daar ben ik toch voor onderscheiden? Nou, teken bij, dan word je generaal. Ach, val kapot. Een mooi land. Een land om te dromen. Als je maar niet eeuwig last had van die koperen ploert die je huid verbrandt. Het is hier altijd groen.
In Holland zie je de blaadjes nog wel eens bruin worden. Vallen ze af. Tja, dan is het herfst. En dan wordt het winter. Kerstmis. Ja. Oude jaar. Is er sneeuw. En alles is wit. Ik zou een maand traktement willen geven als ik nou zo'n fijne witte sneeuwbal in mijn jak had. Ja, verdomme. De laatste tattoo, Dolle. Nou, die zullen we morgen wel niet meer horen, hè? Nee, morgen zitten we op de Palembang. Dan zien we een maand lang niks als lucht en water. Nee, dat is 6 jaar geleden, op de Prinses Amalia, weet je nog? Nou. Wat waren we blij dat we dat saaie Holland vaarwel konden zeggen. Ik ook. Maar ik zal nooit vergeten wat er in me omging toen het eenmaal zover was. Als de tros wordt losgesmeten en de plank wordt weggeschot. Als je onderdrukt hoort snikken en je oog zo branderig wordt. Als je al je lievelingen schreiend op de kade ziet. Voel je voor het eerst hoeveel je in je landje achterliet. Als je opstond langs de kade naar de mysterieuze zee. En de mensen aan de oever hollen lachend, huilend mee. Als je het slanke ranke puntje van de Westertoren ziet. Voel je voor het eerst hoeveel je in je landje achterliet. Als de kolonialen zingen met een zenuwschoor geluid. Het vaderland gaat nooit verloren. Nou, vooruit, de haven uit. Als je naast je de officieren trillen en verbleken ziet. Voel je oog zo fel hoeveel je in je landje achterliet. Als de vuurtoren nog zwakjes uitsteekt boven het grijs en bruin. En de lijnen dan vervagen van het mooie blonde duin. Als je turend in de verte moeders trouwe ogen ziet. Voel je eindelijk heerlijk huilend. Wat je in Holland achterliet. Nou, morgen zullen we dat niet voelen, Dolle. En hier laat niemand van ons wat achter. Ik wel. Wat dan? Ja. Mijn gezondheid. Je had het ook bij één vrouw moeten laten, Dolle. Blauwe. Dat geef ik je te doen hier in het gloeiende land. Er was in Holland al een hele tour voor me. Wat staan hier? Ik wou best een eigen vrouw. Maar dan had ik ook een eigen huis gewild. Maar dat krijg je hier niet als je niet bij de gouden strepen hoort. Nee. Dan mag je met een mina of gardinja hokken in de hoek van de kazerne. En dan stel kinderen op de wereld schoppen die later, als jij al lang bent weggevaren, ten laste komen van de arme kas van het goede recht. Ja. Kijk, Blauwe, dat wij niet ver geschopt hebben is te begrijpen. Maar jij, met je goede komaf en je educatie. Nou, ik kwam hier met de beste bedoelingen. Maar ik begreep meteen al dat iedereen zijn neus optrok voor mijn gorre koloniale pakkie. Begon op de boot al. Toen ik 5 minuten aan boord was, begreep ik al dat een koloniaal beschouwd wordt als een plebeier. Daar zat ik dan een hele maand lang met 50 fusiliers in het vooronder. Keurig gescheiden van de nette passagiers. En toen ik hier aan wal stapte, werd het niet veel beter.
De hele mooie Indische maatschappij wou niets van me weten. En door al die minachting begon ik me steeds lamlendiger te voelen. En dan komt de drank. En dan komen de vrouwen. En dan komt er een vrouw met een akelig cadeautje. En dan duikel je op een kwaaie dag. Salto mortale met Sief het hospitaal in. Laat maar waaien, jongens. Schenk me nog eens in. Maar ben je nou genezen, Blauwe? Ja of nee? Hè? Nou? Nee, genezen doe ik niet meer. Dat cadeautje zal ik als aandenken mee naar Holland moeten slepen. Jongens? Ik heb kassiammetje, Blauwe. Het is voorbij, Dolly! Ik heb nog maar één wens. Mogen we hem zien? En dan nog eens 14 dagen ouderwets aan de rol. De rest kan me niet meer schelen. Voor mijn part komt magere hij me halen. Ik zal hem niet ontlopen. Nee. Ik zal hem tegemoet gaan. Met een glas in de hand. En ik zal zingen. Ik zal zingen. Nou, daar ben je dan. Ik groet je, mijn mooie Amsterdam. Reizen kent, heeft
wilde nog soep. Ja, lekker, Piet. Is er geen extra jaaien? Geef mij nog een kwakkie, tante Piet. Ja, dat is die derde bord al. Nou? Zit er bij geval ook een kluiven in, Piet? Nee, de kluiven ben op. Dat is jammer. Heeft iemand mijn wijf gezien? Geen wijf gezien. Nou, dan ga ik eerst mijn draaier nog maar even in de lood zitten. Ik wil eerst even bieken zwaan, want anders wordt dit koud. Ja, ik heb al opgeschept. Oh, nee. Smaakt mijn eten hier soms niet. Ik kan geen soep verdragen, tante Piet. Waarom niet? Ik heb last van mijn maag. Wie wil portie van zwaan? Hoop maar. Godsamme zegenen, we laat die kerel het. Hij heeft lek in zijn maag. Zeg, tante Piet, weet je dat de palembang binnenkomt? Nou, wat zou dat? Nou, dat zou niks, behalve dat de blauwe, de bolle en de schele er niet meekomen. Daar zeg je maar wat. Juist. Goedenavond samen. Hey. Jansie! Jansie! Waar kom jij nou vandaan? Ik dacht dat je in Rotterdam woonde. Ja, maar ik heb de benen genomen. Mijn hele heb en hou heb ik bij me. Zo. En je kerel? Die heb ik het apensuur laten krijgen. Die luie lamzak die zat eeuwig zonder werk. En ik mocht mijn ongeluk sappelen. Hoe kwam dat dan? Eerst moest hij staken het principe. Dan moest hij staken het solidariteit. En dan moest hij staken omdat hij zo moe was van staken. En hoe staat het met je huisraad? Ach, heb ik hem gelaten. Het meeste had hij toch stuk geramd. Soep, Jans? Oh, graag, tante Piet. Zit er toevallig ook een klaver in, tante Piet? Nee, de klaver ben op. Hé, hey, maar weet je waarom ik hem juist vandaag gesmeerd ben? Nou, waarom? Vanavond dan komt de palembang binnen. Nou. Met de blauwe en de dolle. En de schele. En de schele, ja. Hoe is het hier? Het gaat wel. Doortje is dood. Ach, de teringen. Ja, die kwaal had ze altijd al onder de leeën. Maar Ling, dat maakt het best, hoor. Nou en of moe. Oh, jij ook soep, jongen? Oh, heerlijk. Oh, kijk eens eventjes. Lekker met een kluifie. Zeg, hoe is het eigenlijk met Greet? Ja, dank u wel. Ik heb alweer gegeten. Nou, hoe is het met Greet? Nou. Die heeft niet veel mazzel gehad, Greet. Je hebt het stukken beter kunnen treffen. Ja, het is hard werken voor haar. Vorig jaar is haar man overleden. Nou zit ze met twee kleine kinderen. En Dries' zijn moeder die komt elke avond bij de eten. Ja, die blonde die was altijd al dol op Dries. Ja. Ze zal zo hier zijn om de was op te halen. Ach, wast ze nog altijd voor je, tante Piet? Ja, wat dacht jij dan? Zeg, maar ja, dat akkefietje van in de tijd, dat is verjaard, Jans. Ze zal zo hier zijn. Nee, ik moet er zien. Ik ga er zoeken. Bedankt voor je soep, tante Piet. Heb je voor mij nog een kwakkie, tante Piet? Nee, vreedmuil, jij krijgt niet meer. Hey, Zwaan. Wat? Heb jij toch nog wel een beetje prettige dag gehad vandaag? Nee. Tegenwoordig wordt niks meer gedaan voor de piramid. Met al die grammofoons en die elektrische piano's. Echte muzikant kende geen droog stukje brood meer van vreten in deze maatschappij. Nee. Maatschappij? Jij spreekt van maatschappij? De maatschappij bestaat niet meer. Kijk, vroeger vielen we de rijken op het af. Lekker klikkie, wat mooie stappers, een fijn kolderbeertje. Maar vandaag de dag is het lauwloenen met de pet op. De kleding wordt vandaag de dag door de rijken net zo lang afgedragen dat ik me daarna persoonlijk ervoor geneer om er nog in rond te lopen. Ja. Ja. Nou, ik weet niet waar dat wijf van me blijft. Ik heb je wijf vanmiddag gezien. Oh. Ze komt niet meer bij je terug, zegt ze. Waarom niet? Ze is met Lange Hein naar de Haag. Wat is dat nou? Ze zegt, Lange Hein heeft een groter orgel dan jij. Dat is niet waar. Mijn orgel is net zo groot. Jawel, maar hij heeft slagwerk en jij niet, zeg. Ah, dat liefde ze. Ik heb ook slagwerk. En een triangel en een dubbele trommel. Dan speelt hij misschien beter. Bestaat niet. Wij hebben genoeg. Ga jij mee een stukje omvreten? Gaan we wat eten? Ja. Kom nou maar. Zeg nou, Druppel, gaan wij nog wat doen? Zingen bijvoorbeeld. Ja, het zou wel moeten. Zoveel hebben we niet opgehaald. 12 spie voor de hele dag. Ja. Het is ook zo verrekte koud. Nou, je klitst dat je nek na. Kan ik het helpen? Ja, het is jouw schuld. Nou ja, zeg. Ja, jouw schuld dat ze weinig opgehaald hebben. Doe even normaal. Jij had een mooie buurt uitgekozen. Een mooie buurt. Wie gaat er dan zingen aan de stille kant van het Damrak?
één uurtje galm op het Rembrandtplein en we halen meer op dan vandaag de hele dag. Ik zing op geen Rembrandtplein. Nee, ben je bang dat je nog kent uit je gloriedagen? De koorts. Nou, ik krijg het zelf. Ech. En als het me verveelt, ga ik mooi weer zingen met Kay de Paardenkop. Ach. Die heeft dan wel niet zo'n mooie stem als jou, maar met haar haal ik de helft meer op dan met jou. Zij dorst wel op het Rembrandtplein. Zo! Ja, zo. Ik ga lekker naar het Rembrandtplein. Pff, en ga jij maar lekker naar het tochtige Damrak. Ach. Jij naar het Rembrandtplein? Ja. En ik naar het Damrak? Ja. Maar betekent het dan dat wij uit elkaar gaan? Oh, meisje. Je bent niet mooi, je bent geen knappe vrouw. Je nagels zijn voortdurend in de rouw. Toch wil ik van geen ander weten, omdat ik zoveel van je hou. Ah, hij heeft een ongeschoren appetit. En is er veel waaraan ik winnen moet. Toch zou ik jou nooit willen ruilen. Dat ik zoveel van je hou. Wat verdriet, mooi ben jij niet. Vooral wanneer je kijft. Wie geen kwaad, schoonheid vergaat. Alleen de lelijkheid die blijft, daar moet je maar aan wennen. Al zijn je kleren ook niet van satijn. En doe je niet meer aan de slanke lijn. Toch zou ik jou nooit willen ruilen voor zo'n magere modeprint. Al ben je ook een beetje vreemd van ras. Toch ben ik danig met jou in mijn zes. Ik wil je voor geen ander ruilen. Omdat ik zo veel van je hou. Al zijn je haren niet gepermanent. En is het gebruik van zeep jou onbekend. Toch wil ik van geen andere weten. Omdat ik zo veel van je hou. Lief en leed, zoals je weet. Tezamen deelden wij. Lief, o vrouw, dat gaf ik jou. En al het leed, dat gaf je mij. Dat had je toch geweten. Cupidootje. Je wil maar wel naar het Damrak. Schiller. Nee, naar het Damrak. Rembrandtplein. Echt, leg dan niet al, dan zal ik alle gezichten. Dan gaat het Rembrandtplein. Ach, zon, ik zoek. Dan gaan centen verdienen. Volg mij, maar naar. Nou, ik ga van je sky ook nog. Tante Piet. Ben bezig. Wie is dat? Ik ben het, Greet. Ha. Nee, ik ben het. Greet. Dries? Ik was al bij, was in straakinrichting. Oh. Maar je was er niet. Nee. Nou, hoe vind je de decoratie? Nog net als vroeger. Een beetje bruiner misschien.
Ja, jij een beetje bleker. Ik moet flink aanpakken, Dries. Ik heb 2 kinderen. Ik moet het alleen verdienen. Is je man al lang dood? Een dik jaar. Dat is een belabberde boel, Matt. Dat is het. Nou, is met ons allemaal heel anders uitgekomen, hè? 6 jaar is een hele tijd, Dries. Ja, zeg dat wel. Mijn vrouw is ook dood. Oh, je vrouw? Ja, Cardinia. Schatje hoor, heeft me 2 van die kleine sinjo's nagelaten. Hé, hey, en waar zijn die nou? Oh, hier, bij mijn moeder. Okay. Ik heb ze mee teruggenomen. Ja, iedereen lacht hem uit. Er is geen enkele koloniaal die zich niet aantrekt van zijn kotes als hij naar huis gaat. Maar ik heb ze laten lachen. Het zijn en blijven mijn kinderen. Daar heb je goed aan gedaan, Dries. Het kerkhof, is dat hier? Ja, schelen! Dag, bloentje! No. Zeg, je bent weduwe, hè? Nou, je treft het. De Dolle, die is weduwnaar. Hey. Weet je nog, Dolle, dat ik Sarik in de toekomst zat te kaken? Met mijn loensogen en al. Ja, in Batavia, ja. En dan moet jij zwaaien wat ik dat toen zag. Tante Piet? Nee, man, hoe kom je daar nou bij? Hé! Hey! Dries, ben je er al? Niet schelen. Hoe gaat het met je, jongen? Ja, best. Dag, schelen. Dag, majoor. Hé. Hey. Dag, Leendert. Hé. Hey. Dag, Dries. Leendert heeft nu een eigen zaak. Een café met damesbediening. Ja, piekfijn, Leendert. 12 dames heb je voor hem werken. Oh. 12 dames? Echt wat voor jou, hè, Leendert? Ja, het is nogal bewerkelijk. Nou, hebben jullie Jans niet gezien in de haven? Ah, die komt wel terecht bij de gevonden voorwerpen. Want het is altijd hetzelfde met vrouwen. Of je er nou eentje hebt, of je hebt er 12. Als je ze nodig hebt, dan zijn ze er niet. Wat je al niet moet presteren om een vrouw te imponeren. Om haar hartje te betoveren en haar liefde te veroveren. Ik weet het uit mijn jonge jaren, toen we altijd bezig waren. Met sportieve heldendaden, ik en mijn kameraden. Ongelooflijk wat wij deden. Ik heb vaak de strijd gestreden. Om een meisjeshart te winnen, dat een ander ook wou winnen. Ja, dat weet ik, ja. Ik ben in een boom geklommen, door een moddersloot gezwommen. Ik stal appels als een wilde, tot ik van de buikpijn gilde. Ja, ik maakte zelfs een geintje, met een stier, oh, een kleintje. Alles deed ik waar zo schat, maar bewondering voor hart. Maar weet je wie de winnaar was? De zoetse jongen van de klas. Hij jokte niet, hij knokte niet, en die werd favoriet. Die kreeg van haar een zuurtje, en onder het 12 uurtje mocht hij haar ook vasthouden. Zo zijn de vrouwen. Om de vrouwengunst te stelen, moet je vaak komedie spelen. Net als in die oude draken, moet je diepe zuchten slaken. Of het trekken uit het leven, doen of je je wilt vergeven. Oh, nee. En een meisjeshart verschrikken door je scheerzeep in te slikken. Of je moet de bruut gaan spelen en wat stoer uit gaan tegen. Maar dan wel een vent uitkiezen, waar je niet van kan verliezen. Zeg iets van haar mooie ogen, ook al is het straalgelogen. Zelfs al zijn ze schil met kringen, want ze hoort graag van die dingen. Fluister dat haar mond zo klein is, zelfs wanneer het een rapijn is. Als we waarheid spreken gaan, heeft de liefde afgedaan. Maar als je van ze houden gaat, dan is ze vrouw nog niet zo kwaad. Dan ziet ze in jouw stomme wet vaak veel meer dan je bent. Dan kookt ze trouw je potje en vindt het een genotje. Je sokken heel te houden. Zo zijn de vrouwen. Zeg Schelen, als wij eens begonnen met het geven van een rondje. Dat had je al lang moeten doen, man. Deze is voor Leendert. Zo.
Hey, is de blauwe niet meegekomen? Nee, de blauwe niet, nee. Is hij in Indië gebleven? Op de bodem van de zee. Dat wil zeggen als de haai hem niet opgevreten hebben. De blauwe had een vervelende ziekte opgelopen in de oost. De dokter had nog zo tegen hem gezegd, wacht tot je beter bent, ga niet mee met de polembang. Maar hij moest in zeil. Hij is aan boord gekropen. Want lopen kon hij gewoon niet meer. Het kwam uit zoals de dokter had gezegd. Op een regenachtige nacht. We waren net de evenaar voorbij, toen heeft de blauwe afscheid van ons genomen. En wij de volgende morgen van hem. Met ontblote koppen stonden we op het dek. Al die gelukkige mannen die naar Holland teruggingen. De kist werd bij de reling gezet. En met een 1, 2, 3 in godsnaam de ging hij. Blauwe Toon. Die nergens voor deugde. Maar een hart van goud is het donder had. Arme Toon. Suda. Ja, daar ga je, blauwe. Waar ga je? Nou, ik kan die jongens nergens vinden, Tante Piet. Ik zeg goedenavond. Dries? Ja? Grijt, Jans. Ook goedenavond. Christus, ben jij het? Nee, ik ben Manus. Ach, verrek schelen, hoe is het met jou? Haha, val dood. En met jou? Ze hadden me verteld dat je getrouwd was. Ja, maar niet voor de wet. Ik heb trouwens vandaag de benen genomen. Ik ben weer zo vrij als een vogel in de lucht. Ik hoorde dat je eraan kwam. Het is lang geleden. Dat ik ontevreden wegging naar de oost, maar liefst steeds heb ik gedacht. Laat de jaren komen, ik zal blijven dromen. Op een dag is zij weer terug bij mij, alles gaat voorbij. Laat de jaren komen. Jij van mij. We stonden ieder aan een zijde van de wijde oceaan, gescheiden door een zee van tijd. Maar in die radeloze tijden gaf je mij je dromen aan. Laat de jaren komen, ik ben blijven dromen. En ik heb zo vaak gedacht, als hij maar op me wacht. En de jaren kwamen, en we zijn weer samen. Er is geen besluit, er niet meer toe doet, alles is weer. Want we zijn weer samen, eindelijk voorgoed. Er zijn wel anderen geweest met vreemde namen. Ze zijn vergeten op dit feest, wij blijven samen. Jans, weet je wat wij zouden moeten doen?
we moeten nog maar eens praten. Ja. Ja. Hey, Manes. Ja. Heb je nog een aapje voor me meegebracht? Ach, dat is waar ook. Even mijn bagage halen. Greet, meid, ik heb eens nagedacht. Je bent in die 6 jaar dat ik weg ben geweest heel goed geweest voor mijn moeder. En ik zou niet weten hoe ik jou ooit zou moeten belonen. En kom eens. Greet, jij bent weduwe. En ik ben weduwnaar. En die bruintjes van mij, die hebben een moeder nodig. En waar ik kan, zal ik als een vader zijn voor die 2 blankies van jou. Dries, zullen we elkaar dan toch nog krijgen? Als jij wil, ja. Ik kan het je ook wel zeggen. Je bent nog geen uur uit mijn gedachten geweest. Nou, jij en allemaal Sjaakies. Ik heb jou ook nooit kunnen vergeten. Oh, Dries. Nou, Greet. Oh. Ja, dolle. Hey, dolle, ben je er al? Hé. Hey. Jongen, nou toch. Dag, tante na. Wat ben jij groot geworden. Oh, vind je? Nou, heel gegroeid. Mensen, ik ben weer terug. Maar toen ik weg was, heb ik veel aan jullie gedacht. Ook aan jou, Leendert. En weten jullie wat ik toen dacht? Dat er voor iedere man maar 1 vrouw is die hem door en door gelukkig kan maken. En voor mij is dat de blonde Margaretha. Oh, Dries. Dries. Ja. En voor mij? Wie is dat dan voor mij? Maar dat weet toch iedereen, Leendert? Je moeder. En de roos, Dolle. Hey, Dolle. Wat zijn de schelen en de blauwe? Nou, de schelen die komt er zo aan en de blauwe... Hoge in het publiek, mogen wij even uw aandacht? Jansie, wilt u zich eigenlijk even omdraaien misschien? Ja, mag ik niet kijken? Draai je eigenlijk even om. Oh! Pak er, pak er! Ja! Nee, bijt toch niet! Het is een heel mak beestje! Nou jongens, meiden, het is 6 jaar geleden. Hè? Maar voor mij is het als de dag van gisteren. Dat de schelen, de dolle en de blauwe hier binnen vielen in hun apenpakjes. En ik kan alleen maar zeggen... Dat zijn onze jantjes. Dat zijn onze jantjes. Dat zijn de jantjes met een draliekracht. De vrolijke bijsjes, de schattige bijsjes. De ziels zijn bijna allemaal even graag. Dat zijn onze jantjes, dat zijn onze jantjes. Dat zijn de jantjes met de draliekracht. En vrolijke bijsjes, de schattige bijsjes. De ziels zijn bijna allemaal even graag. We'll be right back.
Ja.